Ik ben Anouk Idema en ik ben 9 jaar. Ik wil later een beroemde dressuurruiter worden. Mijn pony heet in het echt Lady Springtime, maar haar roepnaam is Donna. Het is een verzorgpony. Ik vind buitenrijden en dressuur het allerleukste. Ik heb wel rosetten gewonnen en nog bekers en ook wel geld. We rijden om de week dressuur springen en normaal rijden we op het clubrand daarvoor. Alleen nu rijden we hier en dan gaan we springen in de grote buitenbak. Het is belangrijk bij het springen dat je een cap en een body protector draagt. Een body protector hoeft niet per se, maar de meeste mensen hebben het wel. Het is belangrijk van een pony dat je hem goed te eten en drinken geeft en een goede conditie. En dat je hem wel bijna elke dag weiden kan.